Zit daar een knop? Ik heb hem ingeklikt. Dit is een linkergebied van het doolhof. Nee man. Het is net een bot springen, want daar sleet ik al lang uit hier. Hey. Ik ga hier, jij gaat daar. Hoi. Hoi. Nee, de hele letter toch? Jawel. Ja, letter, letter. Letter. Je bent nog sneller dan ik dacht, joh. Ja? Ja, nee. Ja, ik? Ja. Nou, doe maar. Ja hoor, oké, hoi.
Dit is een stukje hiel van halen, een stukje zalm. Alsjeblieft. Rut nog een stukje. Hebben we daar. Een stukje hiel, een stukje zalm. Dat is voor de peer, joh. Ah, Bron. Hoi, Bron. Ik vind niet echt heel aardig, maar niet heus. Nee? Je hebt gewoon een hartstikke goed erom. Ja. Nou, je bent wel heel mooi snel. Dat wil je gewoon laten rekken. Ja, dat kon ik. Maar die deed er nooit. Ja, anders was het in de baas. Ja, dat weet ik. Die helemaal honger, dus. Niks waar honger. Ja. Mis je hem lekker? Dan maak je nog ziekjes en betekent soms niet. Maar we hebben hier nog wat aan. Dan ben je Marty! Marty! Ja, heel mooi.